Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het samen met Harm van Wijk van belegger.com hebben over de rente in de VS en de inflatie. Want dat zijn toch belangrijke zaken. Ik heb vorige week aangegeven dat ik dacht dat de Fed de rente niet zou verlagen. En waarom? De core CPI was te hoog. En de Fed had gezegd, als die core CPI boven de 2 is, gaan we de rente niet verlagen. Dus ik had zoiets van, ja, als jij als Fed ballen hebt, dan blijf je bij je standpunt. Maar de Fed heeft gisteren de rente 0,5% laten dalen. En ja, dat is dan toch verrassend. En ik ben dan op mijn verkeerde been gezet. Ik moet dat helaas toegeven dat het zo is. Want ik dacht dus echt dat ze voet bij stuk zouden houden. En dat is niet gebeurd. Ja, wat gaat er dan gebeuren met de inflatie? Nou, de kans is er natuurlijk dat die inflatie dan weer gaat opsteken. Want ja, rente is omlaag, lenen wordt goedkoper. Dus gaan bedrijven, als het goed is, sneller wat zaken doen. En ja, dan loop je dus kans dat die inflatie gaat oplopen. Ja, en dan heeft de Fed zichzelf 0,5% ruimte afgenomen. Dus dat is niet handig als dat dan zo is. Dus ja, ik had het niet verwacht. Ik had eerlijk gezegd gedacht dat ze echt goed bestuk zou houden. Nou ja, goed, het is dan toch zo gebeurd. Harm, hoe kijk jij ernaar? Ik vind het ook opmerkelijk, want een man, een woord, een woord. Maar blijkbaar ja, kun je in Amerika allerlei dingen roepen en daarna gewoon zeggen, nou, het is toch eventjes iets anders. Dus ja, wel opvallend, maar in die zin misschien ook niet helemaal onlogisch. Ehm, We zien eigenlijk gewoon dat de Fed steeds meer haar oren laat hangen naar Wall Street. Dat is een bekende uitspraak overigens. Hè. That's a revolving door between Wall Street en Washington. Dus ook daar zien we gewoon dat politiek en de financiële sector nauw met elkaar verweven zijn. En je ziet vaak mensen van Goldman Sachs naar de overheid overstappen. Dan moeten ze overigens wel verplicht hun aandelen verkopen, zodat ze geen belang meer hebben. Maar daar hebben ze iets op gevonden. Dat kan dan belastingvrij. Nou, dat is dan hartstikke leuk, want dan kunnen ze een aandelenpakket belastingvrij gaan verkopen. Hebben ze een hoop geld op de rekening staan gaan ze een paar jaar bij de overheid werken. Vervolgens keren ze weer terug naar Goldman Sachs en dan krijgen ze weer een aandelenpakket. Dus op die manier ja, houden ze elkaar wel gewoon lekker ja, uit de wind. En zien we ook dat er heel veel beïnvloeding plaatsvindt vanuit de bankaire sector, vanuit Wall Street, richting Washington, maar ook richting de Federal Reserve. Overigens interessant, de Federal Reserve Bank is not federal. It doesn't have reserves and it's not a bank. Dus wat dat betreft een leuk verzonnen naam natuurlijk gewoon. Dat ze eigenlijk ja, precies niet zijn wat ze eigenlijk gewoon, ja, hoe ze zichzelf noemen. Qua rente. Ik heb nog eens eventjes gekeken ook naar de rente van de 10-jaarse staatsobligatie in de Verenigde Staten. Ik zal eens eventjes mijn scherm delen. Dat is dat misschien wel even iets leuk om te doen. Uh, Even kijken. Hier. En dan zien we eigenlijk dat de rente geruime tijd is gestegen. We zien hier na het koopsignaal van de 10-jaars rente op 1,2% dat we een stijging hebben gezien van de rente van 2,33%. Maar wat we recent eigenlijk zien, is hieraan zie je dus ook dat die trade navigator ook keurig de trend oppakt van de rente. Maar wat we dus eigenlijk zien is dat recentelijk de hypotheek of de staatsobligatierente weer fors is gedaald. Hier van ongeveer nou ja, zeg maar eventjes een dikke 4% naar ongeveer een 3,5%. Dus in die zin is het waarschijnlijk dat de Fed heeft gezegd, wat zullen we nu doen met die rente? En hebben ze met een schuin oog even gekeken naar de 10-jaars rente. En dan zeggen ze, ah, we weten het, we gaan hem verlagen. Want de markt die heeft natuurlijk altijd gelijk. En de Federal Reserve volgt op dat moment eigenlijk gewoon wat er natuurlijk gewoon gebeurt op de markt. Ja, dat is het opmerkelijke. De Fed zegt, ja, wij bepalen het beleid. En wij zijn dus bepalend. En dat is totaal niet het geval. Wall Street bepaalt het beleid van de Fed. Niet andersom. En ja, de Fed is dus een privé. Ja, privé. Het is een bedrijf. Het is geen overheidsbedrijf. Er zit wel overheidsbemoeienis in natuurlijk. Want de directeur wordt door de overheid aangesteld. Maar het is gewoon een bedrijf. Maar ja, het is dus echt wel zo dat de markt die richting bepaalt en de Fed daar heel duur over doet van oh, wij bepalen waar de rente heen gaat. We zien hier nu gewoon keihard dat die Fed dat helemaal niet bepaalt. En dat is niet voor het eerst dat dat zo gebeurt. Maar ja, er zijn wel eens momenten dat ze
daar wat sneller op zitten. En dat je dan denkt van oké, dat zou nog kunnen. Maar hier is het overduidelijk, die rente is al aan het dalen. De markt heeft al bepaald, Wall Street heeft al bepaald, dit is de richting die we nu gaan. En ja, dan heeft de Fed dus blijkbaar gewoon te volgen, terwijl ze vol zijn van, oh, maar wij bepalen het en de core CPI is te hoog, dus kan het niet. Ja, en als het puntje bepaald komt, dan kan het dus wel, want ze moeten wel, want anders dan zijn ze helemaal te laat. En dat is ook een beschuldiging die de Fed vaak krijgt. Jullie zijn altijd achteraan aan het lopen. En hier is dat dus pertinent het geval. Maar juist omdat ze zo krachtig waren hè, met hun uitspraken, had ik dus verwacht dat ze zo vlak voor de verkiezingen dit niet zouden doen. Maar de Fed heeft dus blijkbaar niks te zeggen en heeft gewoon te volgen. Ja, dan is dus wel de vraag van wat gaat er dan uiteindelijk gebeuren? Die economie van Amerika is sterk. Ondanks alle problemen die de economie daar heeft. En dan moet je denken aan een enorme schuldenberg die daar zit. Maar ondanks alles is de economie van Amerika nog steeds aan het gaan. Er is voldoende werk en ja, het loopt door. Oorlog in Oekraïne werkt ook in het voordeel van Amerika. Want ja, de Amerikaanse wapens die zijn toonaangevend in die oorlog. En iedereen, ja, of ze willen het kopen voor Oekraïne, of ze willen het kopen voor zichzelf. En dan geven ze de oude meuk aan Oekraïne. Maar het zijn steeds die Amerikaanse wapens. Dus dat wordt alleen maar goed voor die Amerikaanse economie. En dat maakt dat Amerika zelf als land, vind ik rampzalig. Ik ben natuurlijk belegger in dat land. Ik weet veel van Amerika en ik zou er nooit willen wonen. Maar als economie, ja, dan moet ik toch zeggen, dat doen ze wel heel slim. Slimmer dan Europa, want Europa geeft geld aan Oekraïne, waarna Oekraïne in Amerika wapens kan kopen. Ja, zijn er nog verder zaken te melden over inflatie, Harm? Ja, ik zal nog eventjes opnieuw even mijn scherm even delen. Want een plaatje zegt meer dan 1000 woorden. Ik laat even een plaatje zien van de M1 geldgroei in de Verenigde Staten. Om ook een beetje het verhaal toe te lichten over wat is nu inflatie. Inflatie, hè, toen inflaten ze dingen opblazen. En wat we hier eigenlijk zien, is dit is de hoeveelheid geld in omloop. En wat we eigenlijk zagen in 2020, toen, want hier hadden we overigens ook een hele stevige crisis, die financiële crisis, weet je nog? Hoe gevaarlijk dat allemaal was. Maar hier is het pas natuurlijk echt helemaal losgegaan met de geldpers. Hier was er 4000 biljoen. Ik weet niet eens, zoveel heb jij niet op je rekening staan, denk ik, Tom, kan ik me zo voorstellen. Maar wat ze dus eigenlijk deden, sinds februari 2020, hè, toen was dat levensgevaarlijke killervirus, waardoor iedereen zomaar ineens dood zou kunnen gaan. Dat viel gelukkig allemaal mee. Maar ze hebben dus wel de geldvoorraad hebben ze opgeschroefd naar 20.000 biljoen. En dat betekent eigenlijk gewoon dat er gewoon in een hele korte tijd 5 keer zoveel geld in de omloop is gekomen. En als je dat ongeveer vergelijkt met, je hebt een stad en dan zit je een muur omheen en je gaat vervolgens de hoeveelheid geld binnen die stad vervijfvoudigen. Terwijl er niet meer huizen zijn, niet meer broden zijn, et cetera. Wat denk je dat er dan met de prijzen gebeurt? Nou, de prijzen gaan natuurlijk vanzelfsprekend omhoog, want 5 keer zoveel geld jaagt op dezelfde hoeveelheid huizen. En dat is ook precies wat er gebeurt met de inflatie. En dan zeggen ze, het komt door Poetin en het komt door, nou ja, door iedereen dat de inflatie oploopt. Maar als je gaat kijken naar wat er gebeurt, is er gewoon heel veel meer geld in omloop wordt gebracht. En dat geldt niet alleen voor de Verenigde Staten, dat geldt ook voor Europa. Die hebben een weddenschap lopen. Wie kan er het snelste geld bijdrukken? Nou, ik geloof dat op dit moment de Federal Reserve wel een streepje voor heeft, maar de Bank of Japan, al die centrale banken zijn er druk bezig om zoveel geld bij te drukken dat de inflatie de pan uitgiet. Dus dit is denk ik ook wel even even extra toelichting. En we zien overigens wel weer dat de geldpers staat weer aan. Hè? Dus we hebben hier eventjes wat gas teruggenomen. Maar de geldpers lijkt weer ingeschakeld te zijn. Ja, ze moeten haast wel, want we zijn daar verslaafd aan, hè, aan meer geld. Dus ze moeten wel. Maar ja, het is duidelijk, dit kan uiteindelijk niet volgehouden worden. Maar de vraag is, ja, wanneer gaat het dan mis? En ik lees zo vaak van die paniekverhalen. Maar wij doen dit al sinds 1974, 1971, zoiets.
En er is nog nooit in de geschiedenis is er een munt zo lang eigenlijk bezig geweest, zonder dat daar dus een crisis door ontstond, waardoor die moest stoppen met fiat geld, dat je dat zo creëert. Het kan Ja, misschien nog wel 40 jaar duren. Ik weet het niet. Zolang wij geloven dat die dollar en die euro wat waard zijn, blijft dit doorgaan. En het vertrouwen in die dollar en euro is gigantisch. Waarom weet ik dat? In Nederland hebben we een record hoeveelheid geld op de spaarrekening staan in euro's. Dat zegt dus dat de Nederlandse bevolking een enorm vertrouwen heeft in de euro, ondanks dat er heel veel euro's bij zijn gekomen. Mijn spaargeld zit in principe in goud. Ja, dan kan je zeggen, ja, waarom doe je dat? Nou, dat doe ik dus om te voorkomen dat als het misgaat, en dat kan volgende week zijn, dat kan over 40 jaar zijn, maar als het misgaat, dan zit je in goud waarschijnlijk veel beter dan dat je in euro's zit. En vandaar dat ik mijn spaargeld, en dan heb ik het over spaargeld, niet over beleggingsgeld, maar mijn spaargeld zit dus in goud. Dat is dus gewoon ter bescherming. Nou, ja, maar het feit is en blijft, men heeft ongelooflijk veel vertrouwen in fiat geld. Fiat geld, dat is in euro's, dat zijn dollars. Alle munten in de wereld zijn fiat munten. En dat is gewoon een schuld aan een centrale bank. En van wie is die centrale bank? Ja, zeg het maar van wie die is, want dat houden we een beetje geheim, maar niet van de overheid. En ja, goed, zolang er vertrouwen er is, ja, zal dit door kunnen gaan. En dan heb je af en toe wat van die oprips van de rente die omhoog schiet, de inflatie die omhoog schiet. Ja, dat zijn dan waarschuwingen tot het een keer misgaat. Zo denk ik erover, Harm. ja, ja. Nou, helemaal eens. En ik denk ook, het is goed om te kijken bijvoorbeeld naar een gouden tientje. En even een slokje water over. Het is geen whisky even voor je dat denkt. Het is wel gewoon water. Een gouden tientje werd voor het laatst geslagen in 1933. En dat was toen voor 10 gulden. Dat is omgerekend even in euro's ongeveer 4,5 euro. Nou, ik denk dat ik jou wel kan vragen, Tom, wat op dit moment eigenlijk ongeveer een gouden tientje waard is. Ik denk dat je een redelijke indicatie misschien kan geven waar zo'n gouden tientje is. Die staat niet op 4,5 euro, maar die staat nu op 450 euro ongeveer. Ik kan er even 100 euro naast zitten, want het fluctueert nog wel eens een keer natuurlijk. Uh, maar dat betekent gewoon, een gouden tientje is 100 keer meer waard. Dat is niet meer waard. Hè? Dus maak bewust even die fout. Hij is uitgedrukt in funny money. Hè? Dus geld wat ongelimiteerd kan worden bijgedrukt. Want fiat geld, hè? Je geeft fiat, je geeft toestemming om nog meer geld bij te drukken. Nou, dat doen ze eigenlijk gewoon aan de lopende band. Maar op die manier kunnen ze uitrekenen. Als je dus gewoon iets in 1933 4,5 euro en nu 450 euro, dan kun je dus uitrekenen op basis van samengestelde interest dat je zo rond de 5% stijging per jaar hebt over diezelfde periode. Dan zitten we bijna 100 jaar verder. En dat betekent dat je op die manier eigenlijk gewoon in de afgelopen 100 jaar zo'n 5% inflatie hebt gehad. Want dat gouden tientje is absoluut niet meer waard geworden. Je kon in 1933 voor 2 gouden tientjes een pak laten maken. Nu kun je voor 2 keer 450 euro of 900 euro kun je steeds een pak laten maken. Dus de koopkracht is gelijk gebleven. Je kunt nog zelf dezelfde hoeveelheid huizen kopen. En daarom denk ik dat het een niet zo slecht idee is van jou, Tom. Dat je zegt, ik parkeer mijn spaargeld in goud. Omdat de koopkracht over het algemeen gelijk blijft. Dus dat betekent niet dat je moet verwachten dat goud meer waard gaat worden. Want goud was vroeger natuurlijk gewoon ook geld. Maar dat het uiteindelijk natuurlijk gewoon zijn koopkracht behoudt. Dus als jij over 100 jaar nog steeds een ijsje wil kopen, dan kun je nog steeds gewoon met de koopkracht van het gouden tientje. En of dat dan inmiddels Zimbabweanse dollars zijn geworden, waar je briefjes hebt van 10 biljoen. Of dat je daar nu gewoon, wat ik ook gewoon zie hier nu in Thailand of in Vietnam, daar ga ik morgen naartoe. Daar zie je over het algemeen ook de centrale bank natuurlijk ook gewoon geld hebben bijgedrukt. Alsof er gewoon geen morgen bestaat. En dat is natuurlijk wel, als je geld op je spaarrekening laat staan, dan ben je natuurlijk de dief van je eigen portemonnee, want het geld neemt aanzienlijk in koopkracht af. Ga maar een keer boodschappen doen. Nu kun je makkelijk een boodschappentas van 100 euro tillen. Terwijl je dat gewoon 5 jaar geleden, dan moest je echt je best doen om die tas met 100 euro te kunnen tillen. Dus of je bent veel sterker geworden, of de koopkracht is aanzienlijk afgenomen. En dat laatste is helaas waar. En ja, dat is dan de waarschuwing aan jou als kijker van let op.
Want je spaargeld, waarvan je dan hoopt dat je dat in de toekomst ergens leuk aan kan uitgeven, wordt gewoon gemiddeld genomen 5% per jaar minder waard in koopkracht. Je krijgt wel rente, maar dat is veel te weinig om die koopkrachtverliezen, om die goed te maken. Dus vandaar dat ik zeg van ik heb mijn spaargeld in goud. En natuurlijk, er is een goudkoers en die fluctueert, maar op de lange termijn is dat niet zo. Nou is het zo, ik heb wel een paar duizend euro op een bankrekening staan. Als de koelkast kapot gaat, moet ik morgen een koelkast kunnen kopen. Natuurlijk. Maar als ik een nieuwe auto nodig heb, dan verkoop ik wel wat goud. Dus in die zin is het zo dat het toch beter is, in mijn ogen, om goud te hebben. Harm, je hebt nog een aanbieding voor de Trading Navigator. Wil je het daar nog even over hebben? Ja, absoluut. Voor de kijkers van de podcast, als je het leuk vindt, en ik zal anders misschien nog even mijn scherm eventjes delen, nog eventjes het laten zien. We hebben een heel mooie software tool ontwikkeld, die dus koop- en verkoopsignalen heeft. Nou, niet alleen dus voor rente, maar doet het eigenlijk gewoon voor allerlei soorten bedrijven. Als we bijvoorbeeld eens kijken naar Apple, dan zien we ook, er is een koopsignaal, de koers gaat omhoog, rood gaat de koers naar beneden. Nou, zou je dus, hier ook even een voorbeeldje, krijg hier een koopsignaal, we zijn eruit gegaan met iets van 150% rendement. Nou, er is geen garantie overigens, maar het geeft heel duidelijk aan wat de trend is voor de korte, middellange en lange termijn. En dat is een objectief systeem waardoor er een koopsignaal ontstaat wanneer de trend stijgt, wanneer de grote professionals instappen, maar ook een verkoopsignaal ontstaat wanneer de grote professionele beleggers weer aan het uitstappen zijn. Nou, als je dat interessant vindt, dan kun je onder deze video een link vinden waar je kan aanmelden voor een gratis proef van deze software. Dat is inclusief een 1-op-1 coaching, inclusief groepcoaching, inclusief training, handleidingen, een heel pakket, alles wat je nodig hebt om succesvol te beleggen. En jij kunt het gewoon gratis uitproberen. En als je het niks vindt, even goede vrienden. Maar ik denk dat het in ieder geval interessant is om het een keer uit te proberen. Dus onder deze video vind je dan de link. Hartstikke mooi, dankjewel. En ja, we gaan het binnenkort weer over een ander onderwerp hebben. Ik wil jou hartelijk danken voor deze aanbieding en voor het feit dat je tijd hebt genomen. Veel plezier in Vietnam de aankomende tijd en een prettige reis daar naartoe. En tot de volgende keer. Dankjewel Tom. Houdoe. Houdoe.